Opnieuw heeft een groep dierenvrienden aandacht gevraagd voor de gewelddadige dood van de 6-jarige Argentijnse dog Argos. Eind december werd de hond zwaar mishandeld door 2 mannen. Het dier moest later door een dierenarts uit zijn lijden worden verlost. Vorige week was er al een stiltemoment en zondagmiddag liepen een kleine 100 mensen mee in een stille tocht vanaf het station in Leeuwarden naar het Julianapark. Voorop in de tocht liepen 2 Argentijnse dogs en eigenares Maria Bons met haar gezin. Zij droegen een urn met de as van Argos. In het park werd de urn met de as van Argos bij een boom geplaatst. Zij gaan hier wat neerzetten. Daarna willen we graag 1 minuut stilte van iedereen. Dus ook van de honden, hoop ik. En dan mag daarna iedereen even wat neerleggen wat hij neer wil leggen. En dan sluiten we eigenlijk het verhaal af door weer gewoon op gepaste wijze met alle respect weer terug te lopen. Dus bij deze, Maria, kinderen. De 13-jarige Jacco Tuininga sprak de aanwezigen toe. Dit had hij natuurlijk nooit verdiend. En wat die mannen, die krijgen hun straf ook nog wel. Ze zitten nu ergens opgesloten, ingesloten, ik weet het niet. Maar wie hier ook schuldig aan is, is een eerste eigenaar. En die hond valt niks te verwijten. Op Facebook reageerden mensen overal op en overal een grote mond over. Maar degenen die hier nu echt staan, die zijn er echt voor hem. Daar dank ik jullie allemaal voor. Maria Bons, de moeder die met haar kinderen vlak voor de kerst op straat kwam te staan, was de laatste eigenaar van Argos. Zij had de hond noodgedwongen in goed vertrouwen tijdelijk bij een kennis ondergebracht. Deze man heeft samen met een tweede man de hond geslagen en gestoken. De aanleiding hiervoor is onduidelijk. Getuigen zeggen dat het een andere hond aanviel. Anderen zeggen dat het ging om het pikken van een stukje rollade.